kunt de stoomboot uit Spanje niet aan. Bij de APK wordt er van alles aan. Een leukske, een gietje en nog heel veel meer. Je zou echt niet blijven drijven op de Maas en op zee. Wie moet het nu weer zo zonder vervoer? Ze kunnen te voort, maar dat is best wel zwaar. Misschien zwelt de peerd of gaat dat niet snel dan. Veel te lang zittend op een peerd krijgt ze blauwe belkjes van.